steen waar je mooi net. Ja. Je eigen foodtruck. Zeker. Maar nou nog de meesken waar we voor de eten sieren kennen. Dit wie de oprop. En nou binnen we op paard om meesken die het vertjeien culinair te verrassen. Maar wat komt er in de jest op het boord? Oh, ik hou zo van de jest, hè. Ik. Prachtige loft. En dan roept het boeten zo lekker. En die kleuren, hé. Schitterend. Oranje is mijn lievelingskleur. Dat rest het. Ja. Want we maken iets van pompoenen. Oh, en waar hellen we die? Bij de bascule in de Hommels. Hier vlakbij. Hallo, goeiemorgen. Hoi. Goeiemorgen. Rijtse. Trinade. Hoi, Ja. Miranda. Hoi. Wat een mooi plakje hier. Gouden plak. Toch? Heel mooi plak. Ja. Je hebt zo toen even in. Ja, dacht ik wel. Ik wil je wel Eh. meer van weten van zelfs. Koffietijd. Was een kop koffie? Lekker. Nou, ik zet het even. Je bent al 20 jaar aan de gang. Ja. 15 jaar. Ja. Wie je een soort van trendsetter, want het ben nou overal pluktuin, hè? Ik denk het haast wel een beetje. Ja, toch? Ja. Ja. En waarom ben je begonnen? Ah, we zijn begonnen in eerste instantie gewoon telen voor de veiling. Nou ja, dat leverde niks op. Dus toen ben we uiteindelijk geswitcht naar particuliere verkoop. Ja. Daar ben bloemisten bij komen. Die ben er ook weer afvallen. We toch een heel soort bruloften, merken. Want eigenlijk is het contact met die klant volle leuker. Oké. Maar Anders dan- bruiloft, Nick, hoe dan? Alle bloemversiering van de bruiloft. Oh, wat Bruidsboeketten, corsages, zaalversiering, tjerken, betekent. Oké, Auto's. en daar kun je hem van besteden? Nee, het is erbij. Oké. We kennen net van de pluktuin volledig besteden, maar we kennen ik net van de bruiloft volledig besteden. En dat zoek ik net wollen, want dan kan ik die tuin opdoeken. Ja. Ja, Het dus is, het is een manier om de bloem oud te zetten. Oké. En wat maakt het dat leuk? Ja, vooral ook het contact met de klant. Als het richting veiling werkt, dan stuurt het fut en heeft geen idee waar het te lonen komt. En als er hier, nou ja, de klanten krijgt en blieft met een bosje bloem fut gaan of met een pompoen of met een handvol planten, ja, dat is leuk. Ja. En wat voor seizoen wie dit van je? Een heel dreig seizoen. Ja. Het We hebben is alle soorten waartypen gehad. op de verkeerde momenten. Normaal ben we nog volop iepen en ben we nog volop blom. En dat is, dit hier is net zo. Hoe kan dat? Te kort, Te wierd? te wierd, te volle slakken. Oh, die naaktslakken. Ja, die. Ja. Ja, die. Dus En- dat, nou, en dat is een gevolg van geen winter. Dus eigenlijk ook een stukje ja, klimaat. Ja. Dus het wordt wel een... het is een uitdaging. En wat doe je nou dan? De tuin gaat dus de dicht. Nou, we verkopen nu nog een soort planten. Nou, de pompoenen, want dat is toch wel echt materiaal. En daar komen we voor. En daar kom je in voor. En de siertakken die nou nog richting merken gaan en richting bloemisten gaan. Dus de rozenbottels, de Oh ja, schitterend. bandwillig. Ja, dus daarmee gaan we trots tot de Christ. Doe je dit maar de hele familie? Als ik dat zou bezoeken, wat je romspaant? Nou, ik sleep alle bijen altijd mooi hierheen naar Squaltijd. Dus De sleep ze maar. Ik sleep ze maar. Vies het wel leuk? soms wel, soms net. Ik denk het van het waarhouden. En in het begin van het seizoen vinden ze het allemaal hartstikke leuk. En tegen het einde van het seizoen dan willen ze wel eens weer bouwen met een Playmobil. Ja. En dan willen ze wel eens weer wat hoors. Dus ja, tegen het begin van het seizoen dan is het van wanneer kunnen we weer naar de tuin? En nu is het moeten we weer naar de tuin. Dus voor hun is het goed dat het de dagelijks kleren is. Ja. En zo leren ze ook van jongs af aan dat, nou, dat er wat dieren worden moet als dat worst. Hey, Koffie. Koffie. wauw. Ja. Nou, wat wil je nog meer zijn in dat jazzcentje? Nou,
Ja, je ziet je vrijwilligers, of niet? Wij zien hier ook nog extra handjes. Ja, dus ik denk, ik steek even een handje maar uit. Maar dit binnen pompoen, Dit binnen Rinalda? Ja. Wat is een pompoen eigenlijk? We eten het als een cliënten. Of, Vaak. maar serieus, we de blom. Ja. Of is het een blom? Nou, eigenlijk is het een vrucht. Oh, dus hij groeit hier on, dit. Ja. Hier begint er. Ja. Hier. Ja. Oh, krijgt het hier bij. Ja. Die Ja. Ja. En komkommers toch, hè? En komkommers. Ja, want dan zitten de courgette. siertjes. Ja, en courgettes. Ja, maar de siertjes zitten erin. Dan heeft de pompoen niks aan. Oké. Wat is dat een vreemde niet? Zitten die helemaal onvreten? Weet je dat van? Wat is dat? Reeën. Reeën? Reeën. We krijgen reeën weer op de koffie. Dus je hebt van het simmer hebt de slakken gewoon. En een muizen. En de muizen. En nou dan heb je de krijgen we reeën. reeën. Maar luister, we hebben kalebassen Ja. en pompoen. Ja. Wat is nou het verschil? Een kalebas kun je in principe net eten. Een pompoen is eetbaar. Oh, daarom zeg ik dat ik bijsteen Sier. eetbaar En sier. en sier. Ja, dus wij maken ook de keuze voor mooi eetbaar. Die kun je en voor de sier daar lezen en eten. En als het hem het beste in de huis, dan kun je de sop in. Nou, ik zit wel, dat kun je hem perfect, dankjewel. Alsjeblieft. Nou, nemen we die maar, zetten we die leuk op tafel naast. Yes? Ja. Oké, succes nog even en werk ze, hè? En Royce, betel het, wil je? Dat is gewoon een redelijke oogst toch, hè? Moest het iets beter hebben? Ik word beter, hè? Ja. Ja, Ik neem deze graag mooi. dat is helemaal goed. Is trouwens wat zoens aan de pompoen? Pompoenen ben alleen nog maar zo nou. Ja? Ja. Ik heb me vertellen dat vitamine C en calcium en ijzer. En geen calorieën. Oh, blinder. Dat is je volgende vraag. Ja. Dat is helemaal wat. Dus dat wordt een soort pompoenen. Ik heb hier nog hier mijn acne. Dat vind ik wel leuk, maar wat poekels erop. Ja, Zal ik wel zoen wezen? Ja, die maar is hoe echt zie zo. je nou dat zo'n pompoen riep is? het en kan je villen. Maar als je hem net met indrukken kennen. net met indrukken kennen? Oké. Als je nog mei houdt in het veld, dan liet we hem lezen. Oké. In deze kleur? En deze ben alle hier En de bloem. Ja, ik heb even Fantastisch. blom maar dan. Dat zil de boel ik op kleuren. Zij is het. Leuk. $3. Dankjewel. Wij nemen het mooi Helemaal goed. en we maken er wat lekkers van. Succes op mij. De pompoen achter in de auto. En Yes. van waar gaan we die pompoen kamaatje? Van Jetje en Klaas. Ja. Die hebben een boerenbedrijf in Vegelingsoord. Och, heren. Ja, Nou, dan is wel soortes. ja, dat, You the die, of net? ja, dat is net makkelijk. Nee. Dat vindt de vriendin Jannie ik en die dacht van, nou, Miranda en Royce moeten daar de boel maar even opfleuren. Daar heeft die Jannie gelijk hoor. Wat kennen wij, hè? Ja, dat keer wij. Ja, zeker. En we pikken Jannie dadelijk eens even op trouwens. Zo doen we het. Is Vegelingsoord? Is dat ze derde? Ja, dat denk ik wel. Oké. Ja. Ja. Hi Jannie! Is het Jannie? Ja! Ja, Nou, stap hoi. in. Hoi. Hoi! Kom, ja, hoi! Miranda, stap maar Mooi, in. stap in. Dank je. Nou, Zo? daar gaan we. Ja. Nou, wat thanks. Hebben ze wat in de gaten? Nee. Nee? Nee, is niks? niks in de gaten. Oh, En ik was zijn, nou ongeveer jaar of 12. En ze bezoeken benijd, ze stinken kleren, ze denken waarschijnlijk dat we ze meenemen. ze denken dat het drive gaan. Ik denk het. Ze Nou, hebben helemaal geweldig. niks Wij in de gaan die gaten. kant op. Maar we hier langs? Ja, dus ik ben heel erg benijd. Ik vind het superleuk. Ik Ja? Nou, weer daar. Miranda! Hoi, Rijtse. Ja, hallo! Hoi, Janske. Hoi. Hoi Hielke, Miranda! Hoi. Ik ben Rijtse. Hielke. Hoi, Hielke. Ja, leuk. Dat is wel even schrikken, hè? Maar hij krijgt het eten op, joh. Ja, het is hartstikke leuk. Waar is Klaas? Ja, die komt erom. Oké. Nou. Ja, natuurlijk ik hebben. Ja, nou, Klaas er ik maar even bij. Schrik hem ik wezenloos, denk. Die denkt, wat is dit? Ja. Nou, alles wat tax is, dit is net tax zelfs. Nee, want Jannie is zo van, nou ja, we komen hier iets van 11 of 12 en dan geven we wat leuks dan. Dus wij Ja. hier eerlijk zijn gehad van... Dat ja, klopt Jannie- trouwens precies. We gaan echt wat leuks doen. Ja. Ja. Ja, maar ik vind het interesseren echt wel leuk. Ja. Nee. Ja, Nou, daar heb ik waar. Is er iets voor? Ja. Ik ben hier in een rapje. Hallo. Hoi. Hoi, Wij ben hier eventjes op visite. Hey, zo. Ja. Goeie. Hoi. Miranda. Miranda. Ja. Hoi. Zo. Ja. Klaas.
Denk ik. Ja, dan was dat, ja, maar de camera's weet, maar... Nou, Jannie, dan Nou, moet je maar even vertellen. Ik zal het vertellen, want je betekent natuurlijk hoe komt het nou? Ja. Maar ik zeg een keer een oproep van lekker eten maar rijden. En toen moest ik aan Jim denken. Want ik denk altijd als wij hier binnen, dan heb je zoiets. We kunnen altijd mooi eten en hartstikke lekker. En het wie voor iemand die we het dan in gunnen. En ik denk, maar de boerderij, daar valt het ik net altijd mooi, wat je hem al doet. En ik vind het altijd super knap. Je bent altijd positief, je bent altijd opgewekt, nooit zeuren. En toen dacht ik, nou, als iemand lekker eten maar rijdt, ze vertien het, ben je het. Nou, Jannie. En we horen allemaal van lekker eten. Ik vind het heel leuk. En toen dacht ik, nou, we vinden lekker eten altijd heel fijn. Ik zou zeggen, Doe de slag maar, hè? onder de slag. Ja, zeker. Waarom heeft jou iets maild om Gertje en Klaas op te jangen voor deze dag? Nou, ze zijn natuurlijk de boerderij, ze doen het examen en ze zijn altijd super positief. Maar wat just jou als goede vriendin? Nou, ik zeg natuurlijk, ik was momenten dat het wel moeilijk gaat. Of ja, dat ze het gewoon heel druk hebben of dat dingen net kennen. Ja, dat is al op een boerderij. Waar komt die positiviteit waar? Ja, dat zit ik in je, hè. Klaas is natuurlijk ook positief. Klaas zit maar zien MS, maar het is wel altijd positief naar wat er ken. Klaas Hij kent zit naar wat er kind. Ja, dat is het mooie, hè. Ze zeggen, nou, hoe kunnen we het oorzen regelen? En dit wordt misschien net zo goed, maar dan doen we het op een andere manier. Dus ze zeggen altijd naar mogelijkheden. En wat brengt de vriendschap bij? Ja, dat is natuurlijk de gezelligheid. En het is natuurlijk, als ik ergens mooi zit, kan ik Gertje altijd even bellen. Die heeft altijd haar antwoord wel klaar. En altijd de leuke dingen doen. En dat is de positiviteit natuurlijk die we eruit halen. En ja, soms heb je zelf ik wel eens iets, daar heb je extra steun aan de vriendschap. Ja, dat is heel fijn. En wat jouwst haar? Nou, dat moest afvreten natuurlijk, hè. Wat ik haar jou. Maar ik hoop dat ik wel steun jou, dat ik wel zo'n luisterend eer ben, dat ik jou. Ja. En dat ik die steun jou en de gezelligheid. Ja, zoals vriendschap gaat. Ja. Dus zo is het wij, want Hans is er ook bij. Ja. Dus je bent eigenlijk twee stelden. Ja. En je bent is bij de vriendin. Ja. En dan ben de man dat erbij kan. Ja. Dus als we nou samenkomen, dan doen we dat vaak maar z'n fjouweren. Of dat we maar z'n fjouweren uit eten gaan. Of, ja. En dat klikt ik. Ja, dat gaat heel leuk. goed. Ja, dat gaat heel goed. Hars van pompoen. Heel erg. Vind ik Oh, heel leuk. erg lekker. Ja. Want daar hebben we wat lekkers van. Nou, ik ben heel benieuwd. Ja. De pompoen. Trinalde die zei het al, die pompoen moet hut wezen, want dan is het pas echt riep. Nou, hij heeft een hele hut skill, maar we hebben er een leuk voefje voor. Eerst gaat hij door de helte. Hier nog een keer. Hup, dan weer erop. Dan pakken we een lepel, ik heb daar een ijslepel voor. En dan scheppen we die pitten eruit. En die pitten, ja, die kan je natuurlijk eventjes pellen. Die moet je eerst pellen. En dan kan je ze, daarna kan je ze roosteren en dan krijg je dus deze groene pitten. Die. Deze. Nou, dat heb ik al dienen. Je moet de pompoen even skillen. En dan moet je hem eigenlijk hier even inkerven. In die inkepingen, daar kon je dus net mijn skillmesje tussen. En ik net mijn grutmes, dan moet je maar iets mes doen. Dus dan pak ik het mes en dan ga ik hem skillen. En dan nog een tip. Je kan ik zeggen, ik ga die pompoen heel eventjes in de oven doen, dan wordt die skill een beetje zachter en dan gaat het soms een beetje makkelijker. En nou in blokjes snijden. En ik doe de grieten al in de zeef, in de pannen, 3 minuten sieren. En dan kan je het straks broeken voor een hele lekkere curry. Alles wat je bedenken kan, dit hebben we dus nooit bedacht. Want wat Bedacht. dacht?
Ja, we gaan maar Jannie maar de camperfut, maar dat wie dus net zo. En dan geven we wat eten, Ja, dachten we. ja oké. Eten hier wel wat. Ja. Ja. Jannie is ik wel van bakken en van gezellig wat maaitje. Ja. Ja, dat is in principe wat we maar gaan doen. We gaan steeds wat eten, dus ja. We zullen wel ergens heen gaan eten, dus ja. Maar nou hoe je hem net de door uit in elk geval. Nee, dit is ook wel heel leuk. Want hoe gaat het op het moment in het boerenbedrijf? Nou ja, de tijden zijn wel eens beter geweest natuurlijk. Ja. Op zich gaat het met ons bedrijf nou goed, maar we hebben heel wat jaren wel behoorlijk onder druk staan van de Rabobank. En dat is nu zo'n beetje oplost. Dus dat jouwt wel een soort lucht. Maar ja, nu moeten we weer een soort stront uitvoeren. Dat verhoogt de kosten weer. De opbrengsten, nou ja, de melkprijs is nou goed, maar het is net dat je nou verschrikkelijk soort geld horen. Eigenlijk te min, door de jaren heen. We zijn wel echt boer, hè? We kunnen wel klaaien. Dus dat zit er wel in. Ja. Ja, dat is, Nee, en maar dat ja. is ook de humor. Hè? Ja, maar dat het je het wil hebben, maar het is natuurlijk, het veroordeelt een heel soort. alles Ja, dat het is op zich net slim. Maar er moet dan duidelijkheid wezen van Juist. weg je hem heen. Ja. Dat zou heel lekker wezen dat er weer. En het maakt het, als het waarom in de teaches, dingen ben altijd veroordeeld, dat maat ik. En dat is ook helemaal net slim. Nee. En ik denk dat het wel goed is, omdat het wel maar, ja, er moet duidelijkheid wezen. En de spelregels die ben er nou net. En hoe ga je daar dan mee om? Want dat is toch een stukje onzekerheid. aanpassen. Nou ja, en tegen bij jezelf blijven van wat past bij mij en wat wil ik wel en wat wil ik net. Ons was er ongelukkig van. Het is ons leven, we wennen hier, we wennen op ons werk. Dus, Want hier is een baan, hè? Ja, dit is ik een baan, maar ik bedoel, do werken in het ziekenhuis. ja, ik ben operatieassistent anesthesie. En nou ja, toen kwam ik klaar. Ik wilde eerst beslist net een boer, want ik kom van een plaats. Maar En waarom moest dat beslist net? nou, je bent een volle boen en ik wil gewoon de wereld zien. En dat heb ik die van mijn 18e tot mijn 28e. En toen wie oorlog was een beetje in geweest en toen dacht ik van nou ja, hier zit het geluk voor mij toch net in. En toen kwam ik klaar. Dus had ik hem, ja, dat zin kwam weer nog hier geen Sky vakantie. Ik ben maar zo klaar, zei. Ja, dat moet dat wel aan, hè. Ja, maar dat is verder prima, joh. We zijn mooi, we zijn alles bezonnen en ik wil ook allemaal bij de 30. En joh, dat klikte en dat is hartstikke goed. Dat is het leuke van buiten zitten, hè. Ja, heerlijk toch? Oh, Wordt dit zo niet. waar? En dan is het juist, maar het Ja. voelt als... Ja, het we zijn Het is hier hartstikke warm. ja. Ja, wij het wel. Ja, Jannie ken ik al heel lang. En die is altijd, maar Jannie is altijd gezellig. Waarom? Ja, die had altijd praat en die is overal voorin. En, Hans ik wel trouwens, hè. Wat zou je verhaal zo? ja, als je, Jannie en ik waren naar Noorwegen op vakantie en toen had zij Hans daar ontmoeten. Wij fietsten daar een toertocht en daar weer Hans ik maar wat vrienden. En zo heeft zij ook kennenleerd, dus ik weer er eigenlijk bij. Oeh. En dat weer heel leuk en Ja. dat had ik altijd geklikt. Ja, maar je hebt beide ben, je beleeft beide van alles en ze doen iets heel los als us. En dat maakt het wel helemaal leuk. Ja. Ik bedoel, Ja, ik vind het ook wel verfrissend om met mensen boeten de sector te praten. Hoe gaat het qua zoens? nou, ik heb ja, het is wel vervelend, ik heb een hernia. En dat, En MS? ja, maar dat heb ik al in. En Dat eigenlijk kan is dat heel stabiel. Oké. Dus daar leer je maar te leven in principe. Dus, In het eerste denk je van, oh god, MS. De enige mensen die ik hoor, die zitten in een verpleeghuis en die vinden er heel erg aan toe. Maar ja, dat is natuurlijk net van hoe het op morgen zou ontstaan. En dan ben ik hele milde voor me. En op zich heb ik het geluk hand tot klaar dat het. Maar dan kan je in de angst zitten en van, oh wat hing het mee boven de hollen en viert het te leven. Maar je moet wel vanuit dat moment, maar je wilt denken van, ja, Joert is er nog net zo vol aan de hand. Dus laten we Joert maar mooi pakken. Want anders is per direct je leven verpest. Als de hele tijd bang is te wezen voor wat er misschien wel komt, maar wat nooit komt. Ja. Maar die hernia, dat is nou wel even heel vervelend. ja, maar dat is net een klaagverhaal weer. Nee, want nee, nee. Het is gewoon lastig. En ik heb een prima leven, dus... maar Ja, wij hebben het leuk. maar die jongens, ja. En Marijtse.
In Nou, die is sporen, gelijk even fut. De ingrediënten van een echte lekkere pompoen curry. Reerde sipel, reerde Spaanse pieper, kniflok, wattel komt erin, courgette, zeene pultjes, heel kwart zeen, hinnedij, even om en om ombreden en dan mooi in stukjes snijden. En natuurlijk de pompoen, mooi in blokjes snijden. Ik ga er nog bij curry van zelfs en lekkere pompoenpitten even roosteren en die doen we er voor de krak eventjes terug in. Olie in de jetijzeren pannen en dan komt de siepeltjes en de kniflok, maar de rede pieper die gaat erin. Ze mag eigenlijk net kleuren, het moet een beetje zwitten, want dan komen de smaken gewoon lekker los. Dan pakken we de curry, die doen we erin. En die rieden we er terug in. Dan heb ik lekker fado van. Een flinke mespunt erin. Dan een beetje cougnet. Ja, dat jouwt even die mooie gele kleur erin. Dat zit ik altijd in curry. Beetje eroverheen. En teroriëren. En dan komen we met de kokosmelk en daar blussen we mee af. En dit laten we even lekker sieren. Dan pakken we de pompoen en die gaat erbij in. De wortel, die gaat erin. De courgette. Lekker dik en rijk vult natuurlijk. De sugar snaps erin. Deksel op de pan. Even sieren. Kiep er nog even bij. Ja. Rijk gevuld. Neem Safir, het eten is klaar. Leuk blonk op tafel. Ja. En dan mag je voor mij vast even wat ries op je inscheppen, want dan kom ik met de pompoen. Nou, dit is wel een hele bijzondere locatie om mama kort te eten, dacht ik, of net? Ja. En dan haak ik een pompoen, die haak ik helemaal uitgehaald. En daar serveer ik die shirt niet in. De ries niet op tafel. Nou, dan scheppen we hem er eerst in. Zo, en nu even de finishing touch. Dan komen die mooie pitten van die pompoen er doorheen. Maar een paar pitjes er nog terug. Een beetje frisse koriander. Beetje, hè. Haringboer van pittig. Ja, best. Ja? Nou, de ries die maakt het ik wat slapper vanzelf. Nou ja, goed. Hier komt hij. Best. In een pompoen. Tadaa! Dat ziet er lekker uit. Nou, er zit lekker hint erin. Nou, maar eens even zien. Lekker eten! Lekker eten. Margarita. Smaakt het? Heel. Oké. Goed inruiten. Nou, dan wie dit de eerst. Nou, en morgen, dan kan de winterjas aan. Doch ik. Sjen, hè?